verwacht natuurlijk Teun van der Velde. Maar ja, ziek. Dus dan moet iemand anders het even overnemen. Mijn naam is Bernard Terlouw, uit de Westereen, dominee van de PKN-kerk daar. En waar zijn we nu? U hebt het misschien al kunnen zien daarboven even. En daar rijdt u vaak langs. In Kolmerswaag, we zijn bij het lichtpunt. Bij het lichtpunt, is dat de loods met al die spullen? Ja, dat is ook het lichtpunt. Maar we zijn nu hier bij de boerderij, waar het allemaal begon. Maar wat begon er precies? Dit is het 5e journaal van het Pinksterfeest. En we gaan vandaag bekijken wat het verband is tussen Pinksterfeest, de boerderij van het lichtpunt, de loods van het lichtpunt. En we gaan mensen die erbij waren vanaf het allereerste begin vragen, hoe kwam het allemaal tot stand? Ja, kloppend hart, dat staat hier. Dat is Pieter van der Zwaag. Kijk, ik zit hier bij het lichtpunt, maar mijn vraag is eigenlijk, wat heeft het lichtpunt nou te maken met het Pinksterfeest? En naast mij zit Leeuwen Bijleveld en jij weet daarvan. Ja, zeker. Je kunt eigenlijk wel stellen dat zonder het Pinksterfeest zou er geen lichtpunt geweest zijn. Tijdens het Pinksterfeest kwam het idee naar voren om vooral nu ook de handen praktisch te laten wapperen, zou ik bijna zeggen. Een diaconaal centrum opzetten met vrijwilligers, mensen die aan de rand van de samenleving wonen en leven, toch een stukje onderdak en ontmoeting bieden. En Pieter van der Zwaag die bedacht dus, we moeten niet alleen zingen en bidden, we moeten het ook doen. Hij was degene die vanuit dat Pinksterfeest het initiatief nam om met een aantal bekende mensen dit lichtpunt op te gaan zetten. Ja, visionair man dus. Absoluut, profetisch voor zijn tijd. Hey, hallo. Hallo. Dit is dus Berend, Ja. de zoon van. Ja, klopt. En jij werkt hier? Ja, Wat is je functie? maatschappelijk werker. Maatschappelijk Ja, werker. ja. De dagbesteding doe ik hoofdzakelijk en ik begeleid veel mensen. Ja. En kun jij ons vertellen wat hier allemaal dan gebeurt en wat is dit hier? Ja, ja nou, hier hebben we mensen opvang die tussen wal en schip rijdt hier. Die het eigenlijk door alle omstandigheden hier tot belangrijk kan zijn. Ja. Kun je het ons laten zien? Jawel. Dit is het gebouw, ja, hier is toen mij begonnen. Ik weet niet wat dit toen ombouwd is. En hier zit nu op het moment 14 appartementen in voor de bewoners. Maar eigenlijk maar de zwaarste problematiek. En die zit in de boerderij. Ja, komen we hier nog eens in de neebouw. Dat is het onderscheid uit derde en samen. Wow man, dat ziet er allemaal super uit, maar ook heel nieuw. Hoezo zo nieuw? Ja, dit is splinternieuw. In 2017 stond hier een boerderij en die is afgebrand. Oh, was dit de brand hier? Ja, Was dat hier? ja, klopt. Oké. En daar zaten 8 appartementen in en nu zijn er 20 van in de plek gekomen. Ja, en de mensen die hier zijn, die zijn als het ware op weg weer terug de maatschappij. Precies. Ieder heeft een eigen voordeur en een eigen postadres en eigenlijk is het al inderdaad de weg terug naar de maatschappij. Alleen ze zijn er wel onder toezicht van het Ja, lichtpunt. en jij begeleidt ze daarin. Ja, dat is precies. Mooi. Ja, Berend, in 2016 is je vader overleden, hè? Ja, dat klopt. Maar jij werkt nu hier ook. Ja. Maar hoe is dat? Nou, het is bijzonder. Sinds 2016 heb ik heel veel dingen van hem begrepen, wat hem heeft gedreven, wat ik nu zie, Ja. wat ik nu snap. En dat heeft vooral ook met de geest te maken die als God met ons is, wie zal er tegen ons zijn en wat voor mogelijkheden dat schept. En dat drijft jou nu ook? Ja. Jij bent ook bewogen op En, die manier. Ja. en dan zijn de mogelijkheden oneindig, ook in deze tijd. Ja. Dan En dan de is tijd- er dus toch nog steeds een band tussen lichtpunt en Pinksterfeest. Ja, het leven van de geest. De geest het is de geest die mij doet zeggen. Ja, Hè? wat mooi. Niet wij zelf, het is de geest die mij doet zeggen. En die ons doet zeggen. Dankjewel.